Het gong mis doet een F-16-piloot van de vliegbasis Volkel met 800 km in de uur op de vlieghuis aandoekte. Hij lukt zonder trekker van zijn boordkanon en skeert in 1 seconde haast 100 kogels aan. De piloot dacht een doel te ruitsen, maar in steede van rekken hij de controle toe. De piloot heeft na zijn landing, na zijn terugkeer op Volkel, heeft hij direct contact gezocht met het personeel wat aanwezig was op de toren. Die hebben een en ander uitgepraat. Nou ja, natuurlijk, je kunt je voorstellen, geen van allen willen dit. Dus de piloot die heeft 1000-maal excuses, want dit gaat per ongeluk. De vlieghuis valt onder de verantwoordelijkheid van de vliegbasis. De commandant is juster Fortendalek maar de SAR-helikopter naar Vlieland vliegen om zijn medewerkers op te vangen. Die haar geluk gaan. Ja, de kogels zijn door de ruimte heen gegaan waar zij zich op dat moment bevonden. Dus ze hebben geluk gehad. Ik heb gesproken met beide betrokkenen. En we zijn erg dankbaar dat er geen grotere ongelukken zijn gebeurd. Een onderzoekscommissie is het naar Vlieland aanzet. De piloot zal voor eerst net vliegen en ik de oefeningen op de vlieghuis binnen uitstelt. Tegen vervelend alweer, zo de basiscommandant. Dit zijn ongelukken die wil je eigenlijk niet meemaken. Gelukkig komt het niet zo heel vaak voor, een enkel keer. Maar als het dan voorkomt, dan schrik je zelf ook. De controletour is 2 keer eerder rekken, in 1992 en 2001. Daarbij is 1 persoon licht verwoenen rekken.